ik wil niet blijven liggen als een sperzieboen. En nogal lig ik lekker, ik stond toch maar op. Maar wat zie ik in de spiegel, een dikke puist op mijn kop. Hoe is de foundation gebleven van mijn schat? Een 3 minuten zoeken en nog niks gevonden. Ik ga niet de weg, misschien ze verdreven. Hoe is dat spul nu gebleven? Niks, don't worry about that thing. Het is eigenlijk een joekel en derde tuin als ik spring. En als ik niet hem klei, geloof het of niet. Laat ik van de armras en de natte sheet. Hoe is de foundation? Gebleven van mijn schat. Een 3 minuten zoeken en nog niks gevonden. Helemaal niks. Ik ga niet de weg, misschien ze verdreven. Hoe is dat spul nu gebleven? Ik weet me geen hobby en smeer van alles erop. Echt alles wat ik zie, plak nu op mijn kop. Ik dan vandaag niet open, als de bel nu geldt. En als toch aan de kul, lig ik onder het gebeeld. Hoe is de foundation gebleven van mijn schat? Een 3 minuten zoeken en nog niks gevonden. Ik ga niet de weg, misschien ze verdreven. Hoe is dat spul nu gebleven?